De meest stelde vraag steunt de jongen coach Erik Braal. Wie heeft u nog droge voeten? De coach had namelijk een hoes op eiland De But bij Grauw. Dat is de week ontrommel worden mast. Braal koert 2 nachtjes net toesliepen, maar verder wie het geen enkel probleem. Van wedstrijdje Zwolle mist aardig iemand, Andrew Dawson. Hij is korst. Zwolle had een aardige ploeg. Beginnen ik wat beter onder de wedstrijd. God wordt nooit echt heel grut. Net grutter aan 4 punten verschil in het eerste kwart. Maar toch komen ze heel tijd wel op een lietse voorsprong. Maar dus komt ik goed weer om en eindigt zelfs maar een lietse vastsprong aan het eind van de eerste kwart. Maar de score hier van Mark Sanchez met 14-12. Drok coachende Erik Braal langs de zijde van de basketbalveld. Wie opvallend. Hij zegt dwaande om meer intensiteit, zoals hij dat zelfs zo mooi zei, in het team te brengen. En dat ik wel vertuten, dat zou je hier. Vol verdedig je. Hier de stiel van Tsu de Paula. En ik de score van diezelfde man uit Den Helder. Tsu de Paula bij de score. De rest is dan 26-26. Beide ploegen bin echt duidelijk nog onderweg. Hier oud-aarde-speler Rijn van der Kamp is nou assistent-trainer bij de Zwollenaren. En ik nog een oren opvallende naam onder de kant van de Zwollenaren. Deze man, Anno Bunnig, al 9 jaar speelt er bij Zwolle. En dit komt toch echt uit koortse tillen. Hier de score van Ram Elias van Zwolle. Brengt Zwolle voor in het tweede kwart. 36-34. Lens Dieter en Kelvin Chitwood. Net zijn volle shell litten Lens Dieter. Maar hij steert in die tweede helft er toch op. Hier de 3 punten. En zo zijn ze weer voor 38-34. Hier staat er gewoon een beetje erin bij de Ljouters. Zwolle mist heel iets vaker een baltje. En Lens Dieter begint. Ja, is toch een grote man aan de kant van Aris beter de speling. Dit is een vrije combinatie, maar een beetje geluk. Had hij balbezit. Manny Adako en zwaar hij van de score 40-30. Dit is Garrett Punch. Ziekje. Mooi paas op Mark Sanchez. Ik belangrijk aan de kant van Aris. De score. En ik nog een fout mooi. En een vrije worp Gert Rieking. En zo wordt het God wat grutter. Nog in de tweede kwart. 43-30. God van 6 punten. En Aris gaat terug. Lens Dieter. Heel eenvoudig. De rebound is van Manny Adako. En de score 40-40. zo'n punt verschil. Dan de laatste ongeval aan het eind van die tweede periode. 49-44. En Aris kind is nog even het gotje wat grutter maatje aan het eind van die tweede periode. Maar er wollen Scott komen ze staan gewoon. En dit Scott komt er nog in de buzzer. Daar is hij, de buzzer. Maar de score is er. Sterker nog een 3-punter van Manny Adako. Op een psychologisch wel heel vrij moment brengt hij de score op 52-44. En dan liep het de vastsprong ze staan gewoon toch grut genoeg. Maar de Zwollenaren bleven knokken. Hier de 3-punter van Kevin Landman. 54-50. 4 punten verschil dus. En Zwolle komt zelfs weer om 1 punt verschil. Hier maar de score van Nicky Hulsebos. 54-54. En we hebben al lang aan te gaan in die vierde periode. Aris maar snel litten dat ze de partij dingen werkmeidje kennen. Hier een 4e 3 punten van Garrett Punch. Die er prima in gaat. En zo rennen ze dan toch wel een beetje uit. 58-54. Kan Zwolle weer omkomen. Dit is een misser. En balbezit van de Ljouters. De misser van Ram Elias. En dan komt Lens Dieter hierin even het beeldjeswarmje. Als een meester de boete tot de verdediging. En hoppa, de score van de Amerikaan. Dat doet het toch wel heel erg goed hier. Lens Dieter score op 60-54. En Aris het god dan nog groter maatje. Kies het die werkmaatje. Jos Poels hier, de Limburgers zien het heel dol geweldig in de wedstrijd. Maar ze waren hier wel van een belangrijke score. 64-54. En dan is het god echt slaan. Het god is te grut. En Aris gaat bij de overwinning van terug. Ze winnen uiteindelijk deze wedstrijd met 64-64. Ze klimmen op naar het 4e plak. En het is nou de zaak om ervan te zorgen dat de Ljouters in de komende tijd wat stabieler worden. En ervoor zorgen kunnen dat ze mooi draaien kunnen in de top van de Basketball League. Ja, nou ja, dat komt er langzamerhand in. Je ziet nu ook vandaag dat we 30 minuten echt goed kunnen spelen. Maar dan toch 5 minuten in het 4e kwart waarvan ik denk dat kunnen we beter doen. En daar moeten we ook nog wel verder mee werken. Mag je zeggen dat jullie er nou echt bij horen? Ja, bij horen, ja, tuurlijk. Zo kan je wel noemen, ja. Maar wij spelen nog niet onze beste basketbal en zo. Dus wij zijn nog in progressie, zeg maar. En het gaat steeds beter. En hopelijk staan we klaar voor de play-offs.